Nieuwe aflevering Analog Masters. Nieuwe gast. Ik zit naast Mark. Hi Ronald. Ja, jij bent voor mij een waanzinnige toetsenist. Maar je bent een sessiemuzikant. En jij hebt helemaal geen vaste band of zo waarin ik jou altijd kan zien of kan boeken. Nee, dat klopt inderdaad. Het is altijd afhankelijk van wie er belt en daar werk je voor. En je speelt echt in dienst van een ander, in principe. Ik ben onder de indruk van jouw timing en de smaak. Terwijl je daar helemaal... Ja, je pronkt er helemaal niet mee. Is dat gewoon karakter Mark of hoe werkt dat dan? Nou, ik denk dat het gewoon in mijn karakter zit. In het dagelijks leven dan kies ik ook vaak liever de achtergrond. Waarom zeg je dan ja tegen zoiets als dit? Want nu draait het om jou. Nu ben jij ineens baasband dadelijk. Zo ga ik je ook aanspreken straks de hele tijd. Baasband. Nou, toen ik hoorde dat het in een Power Sound studio was, met allerlei analoge toetsen en echte vleugel, dan was ik meteen om. Zou je dat eigenlijk altijd willen? Spelen meer analoog? Of is een toets, een keyboard ook wel handig? Nou, het liefst heb ik gewoon de real deal. De real deal. Het echte. Het pure. Terug naar de basis van de muziek. Vandaag gaan we weer rechtstreeks op analoge tape in 1 take een track opnemen. We nodigen te gekke bands, instrumentalisten en vocale grootheden uit. En ik vond dat ik ook de sessiemuzikant een podium moest geven. Ja. De Funk Brothers, de sessiemuzikanten die in de 60s alle Motown hits inspeelden, kregen pas voor het eerst credits op Marvin Gaye's What's Going On. Een veel te late erkenning. Want juist hun vette sound was mede verantwoordelijk voor al die nummer 1 hits van Marvin, Diana, Stevie en Smokey. Elke muziekscene in Amerika had zo'n legendarische crew. In het zuiden had je de Muscle Shoals Rhythm Section. In LA de Wrecking Crew. Professionele studiomuzikanten die op talloze hits hun ding deden. En zich altijd gedienstig opstelden ten opzichte van de grote sterren die op de voorgrond stonden. Sessiemuzikanten zijn de echte sterren achter de sterren. Ze opereren meestal in de schaduw, maar vandaag geven wij ze de spotlights die ze verdienen. Nou, toen ik een telefoontje kreeg, toen dacht ik van nou, ik ga wat collega's sessiemuzikanten vragen of ze dit met mij willen doen. En dat is gewoon jouw zwarte boekje. Je hebt gewoon 7 bassisten, 12 drummers, 18 zangeressen en daar doe je het dan mee. Ja, je komt elkaar als collega's vaak tegen, je wisselt nummers uit en je weet gewoon wat je aan je collega's hebt. Wat is jouw definitie dan van een muzikant? Van een sessiemuzikant bijvoorbeeld zou ik gewoon kunnen zeggen dat jij in dienst van iemand kan spelen. Zonder dat je per se de aandacht op jezelf wil vestigen, maar dat je de artiest op zijn gemak wil laten voelen en het beste uit de artiest wilt kunnen halen. Dat vind ik een goede sessiemuzikant. Een sessiemuzikant is dus nooit nadrukkelijk aanwezig, staat er als hij of zij er moet staan, laat zich niet opfokken. Die chillheid die Mark ook duidelijk heeft, is kenmerkend. Het is een gezonde spanning, wat je ook bijvoorbeeld hebt als je bij een live tv-programma iemand moet begeleiden. Het is een soort van spanning, dan heb je ook niet altijd de tijd om uitgebreid te repeteren. Artiesten zijn vaak druk, dus dan word je gebeld, ja, daar en daar moet je zijn. En soms ben je onderweg naar de locatie toe en dan weet je nog niet eens wat je moet gaan doen. En zodra je te horen krijgt wat je moet doen, staan de camera's al stand-by. Ja, snap ik. En dan moet je het maar even doen. Ja, en dan moet je dus gewoon gaan en dan aftikken en spelen en hop. Ja. Wat is het repertoire voor vandaag? Vandaag gaan we van de Stylistics Betcha by Golly Wow gaan we doen. Oh, wauw. Ken jij het van Prince of van de Stylistics? Ik kende het eerst eigenlijk van Prince, maar toen ben ik wat meer gaan onderzoeken en toen kwam ik erachter dat het nummer van de Stylistics Ja, voor mij is natuurlijk die ene zin You're a genie in disguise. Dat is volgens mij de zin waar het liedje dan het meest mee beklijft of zoiets. Ja, ik vind het een prachtig nummer. Let's go. De band heeft 2 uur om dit nummer te repeteren. Zo. Welkom. Dan hebben we dit voor je neergezet. Zo. Want jij zei, ja, ik wil dan ook echt alles analoog hebben en old school en echt. Ik ga je niet voorstellen aan je uitgekozen band natuurlijk. Aan jou de taak om ze voor te stellen aan mij. Onze zangeres, Shaikeria. Ja, we hebben altijd al een goede klik gehad, dus het was voor mij niet lang nadenken wie ik zou moeten vragen. Next. Sola van Motman. Als je het over muzikanten hebt, met wie je speelt en zonder te communiceren, weten waar het naartoe gaat, ja, dat heb ik met hem. Maar ik zie nergens bladmuziek staan bijvoorbeeld. Dus
De track zit gewoon in je al. In zijn systeem. Een beetje in mijn systeem. Ja? Op zijn harde schijf. Nou, dit is Eliando. Ik ken heel veel drummers. En ze tippen mij hem, Eliando, als het nieuwe talent. Zodoende ben ik in aanraking met hem gekomen. En zonder dat we één noot gespeeld hebben. En, Nog nooit. Vandaag is de eerste keer. Vandaag is de eerste keer dat we samen spelen. Wow. Maar het voelt gewoon goed. Dat heb je bij sommige mensen. En dan weet je dat de rest goed komt. Succes. We gaan kijken hoe jij de band in het gareel trapt. Oké guys, ben je bij Galiwell? Yes. Ja? Even doornemen en dan een paar keer kijken hoe die gaat. Misschien kunnen we nog wat dingetjes aanpassen, maar dat zien we gaandeweg wel. En als we allemaal een goed gevoel hebben, dan zou ik zeggen, dan nemen we hem gewoon op in 1 take. Ja, zullen we even doorlopen? Yes. Gewoon maar aftikken, denk ik, hè? Oh, ik zat even te denken trouwens, qua vorm. Als we, dan heb je intro, couplet, refrein, couplet. En ik denk dan refrein, nog een refrein en daar stoppen we dan. Oké. Dus het tweede refrein is dubbel. En dan moeten we even kijken hoe we gaan eindigen. Ja. Ja, is goed. Drummer echt helemaal te gek vindt. Heel relaxed. Heel chill hoor. There's a spark, a magic in your eyes. Candyland appears each time you smile. Never thought Er zit echt een beetje tegen zo'n randje aan op de stem. Heeft ze niet echt, maar zit er wel een beetje tegenaan. Ja. what they come very. Ik hoor jou niet goed. Wacht, sorry. Ik weer. Waar speel je op? Waar speel jij nu op? Kan je even spelen, Mark? Op die bovenste D. Oké, nog 1 keer. Ja, dat is cool. We hebben de tijd, hè? Geen stress. Rustig doornemen. Forever, baby. Forever will my love keep going strong. So very strong. Ik ga even bij Mark zitten. Ik ben heel benieuwd. Mark, wat hoor je nu? Wat valt je op? Wat gebeurt er? Dus jij moet nog mennen aan de mix. Je zoekt nog de juiste pitch. Waar pitch ik op? Ja. En wat hoor jij dan? Eerst dat iedereen zeg maar comfortabel is. En als we iets voor iemand moeten herhalen, doen we dat nog even. En als het voor iedereen lekker is, dan gaat pas de focus naar jezelf. wat ik ga doen. Ja. Hey, en nou is het eigenlijk ook altijd een ding bij vocalisten of dat het liedje in een lekkere toonsoort staat. De originele toonsoort van dit liedje is? E. Ja. Is E fijn voor jou, bijvoorbeeld? Nu niet. Nee. Helemaal niet eigenlijk. Nee? Vertel. Hoe werkt dat dan? Het is, ik kan niet zo heel hoog. Ik ben een lage alt eigenlijk. Je bent een laag, Ja, oké. en dit is eigenlijk net even boven mijn bereik. Dus ik ben wel, ik zit een beetje op mijn top. Maar is hij dan Maar dat- gewoon heel irritant dat hij dan toch lekker in E laat staan? Of Nee, het is voor mij een uitdaging, weet je. Oké. Je moet dan, zeg maar. En dat is ook wel een beetje een sessiemuzikant ding, hè. Ja. Je moet gewoon zingen. En dan zoek je maar iets anders. Dan ga je een beetje eronder zitten of zo. Want jij Maar bent je nu moet aan dan- het zoeken waar je comfortabel wat is bent. lekker, dat het niet pieperig klinkt of zo. Ja. Weet je, dat ik toch gewoon kan zingen. En dat zij gewoon kunnen spelen. Het moet gewoon samen. Je moet Eigenlijk iets vinden. zijn sessiemuzikanten volgens mij gewoon heel erg van het niet zeiken soort. Zo van, Eigenlijk wel. ik word gebeld, dus ik Ja. kom en ik speel. Punt. Gewoon doen. Sessiemuzikanten zijn professioneel en hebben een enorme liefde voor hun vak. Dat merk je aan alles. Zo staan ze altijd open voor discussie om het samen beter te maken. Paul, jij bent baas Control Room. Ik vind het hartstikke mooi. Ik mis alleen een beetje de dynamiek. Ik vind het de hele tijd een beetje op één level een beetje keuvelen. Misschien kun je in de dynamiek wel ietsje meer doen. Dat je Ja. misschien zachter begint. Of dat er gewoon ietsje meer diepte in de song. Want nu Ja. kabbelt het de hele tijd een beetje door. Daar ben ik het mee eens. Dat je iets meer soort van verschil krijgt tussen Ja. refrein en couplet. Ja, weet je? zoiets ja. Terug en jullie hebben voor mij nog een paar minuutjes en dan gaan we het echt doen. Op zoek naar iets meer dynamiek, diepte. Iedereen staat open voor suggesties en andermans ideeën. Er wordt overlegd om het geheel een beetje
op te schudden. Ook aan de vorm van de track wordt gesleuteld. Het nummer kan gewoon iets spannender. Wat ze daar willen gaan doen is dat ze een refrein voor de helft gaan spelen. En dan moet de bas en de drum een beetje uitveden. En dan gaan Mark en de vocalist, die gaan ook het tempo nog vertragen. Zullen we gewoon bij het laatste dubbele refrein beginnen? En dan spelen we hem uit. There's a spark of magic in Stop. your eyes. Nog 1 keer van de top. 1 keer van de top. Ja. You're the one that I've been waiting for forever. And ever will my love for you going strong. Keep going strong. Oh, bet you by golly, wow. You're the one that I've been waiting for forever, baby. And Daar wil ik eindigen. Dus je mag eigenlijk wel, als je de laatste half refrein speelt, zeg maar, dan moet je al weg. Ja. Kunt u die misschien cueën zo? Als we het nog een keer doen nu? Ja, cue wel vanaf het laatste halve refrein. Ja. Maar dan moet je wel rekening houden dat we klein eindigen. Dus dan moet je hem eigenlijk daarna weer een beetje zo afbouwen. En dat het laatste halve refrein dan echt heel klein is. Misschien wat kleine Precies, ja. dingetjes. Kleuren. Ja. Oké. Ja, Mark krijgt 2 uur de tijd om te repeteren en die zit erop. Maar ik wil even 1 ding checken. Jij zegt heel de tijd u tegen Mark en dat vind ik echt helemaal te gek. Is dat het respect wat je voor me hebt als muzikant of hoe werkt dat? Ja, ook. Maar ik denk ook meer vanuit de Molukse cultuur. Dat oudere mensen bedoel. Het is niet altijd leuk hoor als iemand goed zegt. Vandaag had het niet gehoeven. Nee. Nou, heads off voor dit. Dan zijn we zover. Jullie zijn ook allemaal klaar? Ja. Dan mag nu het werklicht uit. En dan is het sfeerverlichting daar. En dan ga ik daar staan te genieten. Succes! there's a spark of magic in your eyes. Candyland appears each time you smile. Never thought that fairy tales came true, but they come true when I'm near you. You're a genie in the sky, full of wonder and surprise. Bet you by golly, wow, you're the one that I've been waiting for forever. And ever will my love for you keep going strong, keep going strong. If I could, I'd catch a falling star, shine on you so I'll know where you are. Or the rainbows in your favorite shade to say I love you. Thinking of you, I'll write your name across the sky. Anything you ask, I'll try. Bet you by golly, wow, you're the one that I've been waiting for forever. Baby, ever will my love
golly, one. Baby, you're the one. You are the one. Goeie teken. Hoe was dat? Volgens mij ging die wel lekker. Ik weet niet. Ik vond dat die lekker ging. Ja? Ja. Ja, dat was een hele goede take. Ja? Absoluut. Lekker. Happy? Allemaal? Iedereen eigenlijk gewoon happy? Ja? Nou, dan laten we 1, 2, 3, 4, 15 cocktails. Vandaag zagen we in Analog Masters weer een mooie mix van ambacht, vakmanschap, creativiteit en improvisatie. Even eerlijk gasten, kom op. Hoe was het? Dat is vet hoor. Ja? Zeker. Heel vet om weer te mogen zien dat als je samen muziek maakt, er vaak iets magisch gebeurt. Paul, wij hebben dit Analog Masters bedacht. Was dit wat we zochten? Jazeker. Ja, hè? Ja, je merkt hier toch dat de magie van de take dus veel groter is dan bijvoorbeeld met repeteren. Ik zeg proost. Ik wil jullie ontzettend bedanken. Het is toch wel lef. En om het even te zeggen, je hebt toch wel ballen nodig om daar gewoon te gaan staan en het te gaan doen. Het is wel bijzonder om te merken dat mensen binnen kunnen komen, elkaar aankijken. We hebben telefonisch contact gehad, maar uiteindelijk was de optelsom meer dan die 4 mensen die hier bezig waren. Dus cheers en onwijs bedankt dat je durfde. Dankjewel.